Tweede Zeeuwse coronapatiënt is medewerker ADRZ. Het is maandag 9 maart. Dit is Zeeland Nu. Verzorgingshuizen proberen virus te weren. Celstraffen en tbs geëist voor cafémoord. En vooral Zeeuwse lekkernijen op horecabeurs. Goedenavond. Een medewerker van ziekenhuis ADRZ op de locatie Goes is positief getest op het coronavirus. De medewerker zit in thuisisolatie. Mensen met wie zij contact heeft gehad worden nu gescreend. Het is de tweede coronabesmetting die in Zeeland is vastgesteld. Dat er een coronabesmetting is geconstateerd bij een medewerker van het ADRZ in Goes, dat dwingt het ziekenhuis hier tot extra maatregelen. Want juist hier zijn veel zieke en kwetsbare patiënten. En het ziekenhuis wil ook vermijden dat een groot deel van het personeel ziek wordt. En daarom wordt iedereen gevraagd om niet te komen als die hoestklachten heeft, als die niest of verkouden is, of als die in risicogebieden in Noord-Italië is geweest. Zijn er andere collega's ook besmet geraakt? Dat weten we niet. We hebben gezegd een aantal medewerkers gaat preventief naar huis. Het is gelukkig een redelijk beperkte groep en we hebben ze in beeld. Wat is een beperkte groep? Ja, dan moet je echt denken aan 10 tot 15 mensen. Het ziekenhuis heeft daardoor vandaag 2 operaties moeten uitstellen. Het neemt het zekere voor het onzekere, want veel risico op besmetting is er niet. In dit geval blijft het eigenlijk heel beperkt, omdat deze medewerker ongelooflijk goed haar verantwoordelijkheid heeft genomen en heel adequaat heeft gehandeld. Op het moment dat zij klachten had of een vermoeden van klachten begon te krijgen, heeft ze eigenlijk haar contacten buiten de deur tot een minimum beperkt. Betekent dus dat de echte contacten die risico hebben gelopen alleen haar gezinsleden zijn. Nou, net als bij de casus in Scharendijken vragen we deze gezinsleden om preventief thuis te blijven en dat noemen wij dan thuisquarantaine. Het aantal coronabesmettingen neemt langzaam toe in Nederland en België. Het was afwachten voor ook in Zeeland de eerste gevallen zouden opduiken. Vrijdag een eerste patiënt in Scharendijken, vandaag dus een patiënt in Goes. Verpleeghuizen nemen inmiddels voorzorgsmaatregelen, want juist ouderen zijn extra kwetsbaar voor deze nieuwe griep. We gaan ook bezoek adviseren. Als je hier niet moet zijn en je hebt ook lichte klachten, blijft u alstublieft weg. We hebben een hele kwetsbare doelgroep hier wonen en we willen alle risico's zoveel mogelijk uitsluiten. We zullen waarschijnlijk wat grotere bijeenkomsten ook uit gaan stellen. Zoals bijvoorbeeld een bingo? Bijvoorbeeld. Die kan wel even wachten, denk ik. Ja, de mensen die kwetsbaar zijn voor dit virus, die moeten beschermd worden. Maar het virus verspreidt zich juist bij de gezonde, jonge, vitale mensen die zich een heel breed sociaal leven hebben. En het is dus ook echt een oproep aan die mensen, vandaar moeten we verstandig zijn. En ik vind dit voorbeeld van het ADRZ daar het ultieme voorbeeld van. Deze medewerker heeft heel snel en heel adequaat gehandeld, waardoor wij hier in Zeeland geen risico's lopen. En ondertussen is er natuurlijk veel crisisberaad bij de ziekenhuizen in Zeeland, bij de verpleeghuizen. Iedereen bereidt zich voor op meer besmettingen. Tegen 2 verdachten van de Oostburgse cafémoord in 2017 is tijdens het hoge beroep 9 jaar cel met tbs en dwangverpleging geëist. Tegen een derde verdachte is 6 maanden cel geëist. Bij die moord kwam de 24-jarige Servan Kassan om het leven. Een grap over een toilettas die het slachtoffer bij zich had, zou de aanleiding zijn voor de moord. Een van de verdachten zou hebben gevraagd of Kassan ook zijn tandenborstel bij zich had en bleef slapen. Hierop ontstond een vechtpartij. En toen het slachtoffer volgens de schutter wilde gaan slaan met een barkruk, trok hij een pistool en schoot meerdere keren op het slachtoffer. Het gerechtshof doet over 2 weken uitspraak. Middelburg moet meer vluchtelingen opvangen. Dat vindt de ChristenUnie in de gemeenteraad. De partij wil vooral kinderen opvangen uit de kampen op het Griekse eiland Lesbos. Daar zitten ruim 2000 alleenstaande kinderen. Volgens de ChristenUnie heeft Middelburg de taak om meer vluchtelingen op te vangen, omdat ze zich een shelter city noemen en bekend willen staan als de stad van de 4 vrijheden. Volgens de partij heeft Middelburg zich eerder in bange, ongastvrije en grimmige tijden een moedige en gastvrije stad getoond. En dit is de nieuwe districtschef van de politie in Zeeland, de 54-jarige Joost Manusama. Hij volgt per direct Ronald Weidema op, die eind van de maand met pensioen gaat. Manusama werkte tot nu toe bij de politieacademie en heeft onder meer ook in Rotterdam en Breda als agent gewerkt. En 5 Scalda-studenten zijn in Goes in het zonnetje gezet, omdat ze van het weekend in hun categorie een podiumplaats hebben bemachtigd tijdens het NK voor beroepen. Aan die wedstrijd deden in totaal zo'n 1000 mbo-studenten mee.
De bekendmaking was daarom best spannend. Voor de prijsuitreiking dat we met z'n allen zaten, begonnen toch wel een beetje tranen bij iedereen te komen. En dan voel je toch wel die spanning heel erg komen. En ja, het is gewoon, je bent echt een hecht team geworden en je steunt elkaar daar gewoon in. Deze meiden horen dus bij de beste van Nederland in hun vakopleiding en daar zijn ze ontzettend blij mee. Dat kan ik bijna niet omschrijven, maar dat voelt echt heel goed. Ja, geweldig. Ja. In totaal zijn er 11 Scalda-studenten in de prijzen gevallen en die zijn allemaal gehuldigd op hun eigen school. Ronkende motoren en scheuren door de modder. Het motocrossseizoen is weer begonnen. Een seizoen waarin Nancy van der Ven een nieuwe poging doet om wereldkampioen te worden. De start was echter niet ideaal, want na dit weekend staat ze 4e in het algemeen klassement. De start van het WK Motocross valt voor Van der Ven een beetje tegen. Bij de eerste Grand Prix in Engeland eindigde ze als 4e en gisteren werd Van der Ven voor eigen publiek in Valkenswaard slechts 3e. Niet de ideale start voor iemand met een wereldtitel als doel, al is de Vlissingse niet ontevreden over haar klassering tot nu toe. Ik heb een beetje veel fouten gemaakt en punten laten liggen wat eigenlijk niet nodig was, maar het groepje is nog mooi dicht bij elkaar in de punten. Dus er is ook nog helemaal niks verloren. Ik moet alleen gewoon aan mezelf werken om gewoon rustig te blijven. En ik heb een supergoeie motor, dus het is gewoon vooral aan mezelf werken. Voor Van der Ven is er dit seizoen veel veranderd. Ze is sinds dit jaar aangesloten bij het Italiaanse Guidinelli Yamaha Racing Team. Waar ze in eerdere jaren alles zelf met haar familie moest regelen, doet haar team dat nu. Op zo'n wedstrijd, normaal was het op dinsdag al stressen en al weg en dan moest dit en dat. En nu, ja, je gaat hier naartoe en de motor staat klaar, je gaat rijden, je geeft hem vies af en tot straks. Hè. Ja, dus het is eigenlijk allemaal veel gemoedelijker. Ik ben echt super dankbaar dat ik hier terecht ben gekomen, want de mensen zijn echt super. Ze werken super hard, ze doen alles wat ze kunnen en ja, je kan je niet voorstellen hoe blij ik ben om hier terecht gekomen te zijn. Het lijken de ideale omstandigheden om de droom van Van der Ven om wereldkampioen te worden uit te laten komen. Niet meer denken aan de randzaken, maar alleen presteren. De fouten die ze maakte tijdens de eerste 2 Grand Prix moeten eruit. Niet van die overhaaste foutjes maken, dat ik door een spoor ga, iets te hard erin, keep om. Gewoon mijn verstand gebruiken en rustig blijven, maar wel gewoon agressief blijven rijden. En nu 2 van de 6 wedstrijden zijn er geweest. Nog 4 te gaan, je zegt alles ligt nog dicht bij elkaar. Moet het dit jaar gaan gebeuren, die wereldtitel? Nou ja, daar zit ik natuurlijk al een jaar of 4 tegen aan te hikken. Dus ja, het zou fijn zijn als het een keertje zou lukken. De strijd om het wereldkampioenschap gaat in april verder. Dan rijdt Van der Ven de Grand Prix van Spanje. Proeven en beleven, dat zijn de toverwoorden tijdens de horecabeurs in Goes. Vandaag is die beurs voor de 57ste keer van start gegaan en dit jaar staat de beurs nog meer dan andere jaren in het teken van Zeeuwse producten en eten. En heb je het over eten, dan heb je het over onze verslaggever Remy Oppeneer. Die staat daar. Remy, waarom zijn de Zeeuwse producten dit jaar zo prominent aanwezig? Van de 280 stands die er hier aanwezig zijn in de Zeelandhallen zijn meer dan 40, richting de 50 zelfs, ja, van Zeeuwse producten. Je ziet dat er steeds meer vraag komt, hè. Niet alleen in de horeca, maar ook in de retail en de supermarkt en zo. Zien ze dat er steeds meer behoefte is aan een Zeeuws product. En vandaar dat het aantal Zeeuwse producten ook nog steeds hard groeit. Eén Brabantse ondernemer liet verstek gaan vanwege het coronavirus. Maar Zeeuws brood, Zeeuws bier, Zeeuwse kaas, Zeeuwse melkproducten, wijn, gin, wodka, Zeeuwse pasta, Zeeuwse bitterballen. Het staat er allemaal op de horecabeurs in Goes. De variatie in Zeeuwse producten is groot en wordt alleen maar groter. We kunnen zeggen het is hip, het is trendy, ja dat klopt. Streekproducten worden ook steeds meer hip en trendy. En ja, dat label duurzaamheid, dat hangt aan al onze producten. Producten met een verhaal doen het goed. Het product moet ergens voor staan en het liefst lokaal zijn. En een keurmerk helpt daarbij ook nog. Consument wil steeds meer het verhaal achter het product weten. Die wil weten waar het product vandaan komt. Ze proeven in de horeca van de heerlijke producten. En ja, ook vanuit de retail, de supermarkten en ook de landwinkels komt steeds meer vraag naar Zeeuwse producten met het keurmerk Zeker Zeeuws. Remy, even los van al die Zeeuwse producten. Een belangrijk onderdeel van de horecabeurs is ook die kookwedstrijd. Is die al afgelopen?
Nee, nog niet. Sterker nog, het dessert wordt nu ongeveer opgediend. En ik sta niet toevallig hier natuurlijk met een lepel in mijn hand. Ik ga eerst even kort praten met Michiel Hardy, want dit wordt georganiseerd door Food Lab Zeeland mede, met een van de docenten. Terwijl ik even een hapje neem van een van de desserts daar op tafel. Oh, ik krijg een eigen dessert zelfs. Hoe belangrijk zijn dit soort cooking battles nou voor jullie studenten? Nou ja, heel belangrijk. Ik bedoel, je ziet dat er elk jaar weer talenten uit voortvloeien. Ze worden aangenomen bij bedrijven, net zoals Interscalders. 2 jaar geleden een gastvrouw, nu Nederlands kampioen geworden afgelopen weekend. Maar ook vorig jaar de Mossel-trofeewinnaar Thomas Dogen, die nu weer chef wordt van de nieuwe zaak van Sergio. Ja, super belangrijk om zulke soort evenementen, zulke soort wedstrijden hier op Zeeuwse bodem te houden. En even heel kort, wat proef ik nu allemaal? Dit is een combinatie van chocola, knolgroente of wortelgewassen met daarbij thee verwerkt. Het is heerlijk in ieder geval. Die mensen die mogen wat mij betreft wel winnen. Iemand die hier misschien wel talent vandaan haalt, Michiel Hardy zei het net al, is Jannes Brevet van Interscalders in Kruidingen, 3 Michelinsterren. Meneer Brevet, u bent net aan een dessert begonnen. Ja. Wat vindt u van het niveau vandaag? Nou, het niveau ligt erg hoog. Hè? De deelnemers liggen erg dicht bij elkaar. Het is wel een wedstrijd met plus en minnen. Het ene gerecht is meer in balans dan het andere gerecht, maar de race is nog zeker niet gelopen. Het blijft spannend. U heeft er in het verleden wat talent vandaan gehaald, hè, begreep ik. Iemand die bij u werkt, die u hier gespot heeft. Ja, klopt. Stam, ja. Die heeft nou de skills gewonnen dit weekend, dus inderdaad. Ja. Ja, die werd uitgeroepen als beste gastvrouw van Nederland onder de studenten. Ja, klopt, ja. En hoe ging dat? U zag haar hier tijdens deze cooking battle en u dacht, hé. Ja, nou dat zijn meer de credits van mevrouw. Hè. Die beoordeelde de bediening dan in dit geval. Dus zij heeft Tam in dit geval gevraagd of ze bij ons wel komen werken. Heeft u nog veel te proeven? We hebben nog 5, 6 gerechten, denk ik. Maar maagje is vol, denk ik. Het is voldoende. Nou, succes ermee. Nog 5, 6 gerechten. Ja, wie er deze cooking battle dit jaar gaat winnen, dat wordt later vanavond bekend. Remy Oppeneer vanaf de horecabeurs, dankjewel. Eet smakelijk trouwens. Het was zonnig vandaag en droog. Vanavond wordt het weer regenachtig en waait er een krachtige zuidwestenwind. En die wind staat er morgenochtend ook nog. De dag start dan ook onstuimig met regen. 's Middags wordt het droog, blijft het bewolkt, maar wordt het wel 14 graden. En dat is de opmaat naar woensdag en donderdag, die vrij zonnig zijn. En na het besluit om de mariniers niet meer naar Zeeland te verhuizen, stromen er vooral boze reacties bij ons binnen. En nog steeds. Daarom heeft Omroep Zeeland het platform Trots op Zeeland gelanceerd om trotse Zeeuwse gevoel een plek te geven. Zeeland is natuurlijk echt kleine paradijsje van Nederland eigenlijk. Zeeland heeft mij respect gegeven, ze hebben mij ambities laten nastreven. Ja, Zeeland is gewoon dope. Zo'n familiegevoel. Zeeland is gewoon thuis. En zo is het. Je vindt Trots op Zeeland op Facebook, geef het een like en de rest is pure magie. En hierna kunt u kijken naar Evenement van de Week. En daarin is Esther deze week naar de Zeeuwse Vrouwendag geweest in Middelburg. Dat dus straks. En voor nu nog een fijne avond.